understand. I know it hurt. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, we're gonna be okay. If all the blue skies fade to gray, we're gonna be okay. The world could fall down, it's gonna be okay. The sun could go out, Ladies and we're gentlemen, gonna be okay. International Food Court, Blue skies, the largest food court in the world. Oh yeah, oh yeah. Hello, my name is Nienke, I'm the travel tester, but today I am finally again the London tester. To attend Trade Fair World Travel Market, to see old friends, to update locations featured in my London guide and to create new content for my website, I'll be traveling across the pond to my second home. So to document this process for my Dutch audience over at the London tester, I'll be vlogging in Dutch. So if you're curious to understand anything that I'm saying, make sure to turn on the English subtitles. And if you are interested in any upcoming travel videos, make sure to hit the subscribe button, it's all free, and hit the little bell icon to get notifications when new videos are uploaded. And now, let's go to London! Als je dit bericht hoort, dan ben ik veilig aangekomen in Londen, zoals je kunt zien. De Tower van Londen is hier achter mij. Het was nog een heel gedoe om hier te komen en in deze video wil ik je dan ook graag uitleggen wat het hele proces was. Met het krijgen van alle juiste testen en formulieren. Dus pak een kop thee erbij en ik leg je alles stap voor stap uit. Op onze website kan je nog alle laatste informatie over reizen met de Eurostar vinden. Ik heb een linkje beneden in de beschrijving gezet. Ik wil er wel nog even bij zeggen dat ik natuurlijk geen overheidsinstantie ben en dat je altijd de laatste adviezen online even moet checken. Zodat je zeker weet dat je goed voorbereid op reis gaat. Maar dit is in ieder geval hoe ik gereisd heb einde van oktober met de Eurostar van Amsterdam naar Londen. En nu ga ik een andere locatie vinden om te filmen, want het is ontzettend herrie hier. Ze zijn hier ontzettend aan het verbouwen. Ik weet niet of je het kan zien. Daar. Dus top plek. Verder, het weer is helemaal prima. Wat een geluk. Je zou door alle ellende misschien vergeten zijn, maar Engeland is natuurlijk door Brexit niet langer onderdeel van de EU. En dat houdt in dat je dus bij het reizen naar het Verenigd Koninkrijk alleen nog maar een beetje paspoort, dus niet meer met identiteitskaart, naar binnen komt. Dus denk daar even aan voor vertrek. Sinds deze maand staan voor het Verenigd Koninkrijk Nederland en België niet meer op de red list countries. En dat houdt in dat je, mits je volledig gevaccineerd bent en natuurlijk geen Rona hebt, dat je zonder quarantaine naar Engeland kunt reizen. Ik heb zelf lang getwijfeld of het verstandig is om in deze tijd naar Engeland te reizen. Ik had mijn ticket al een jaar geleden geboekt, omdat er een reisbeurs is in de maand dat ik nu hier ben. En dat ik gewoon voor mijn bedrijf hier content moet maken. Ik ben zelf volledig gevaccineerd. Ik heb testen gedaan voordat ik ging en een aantal testen als ik hier ben. Daar ga ik je zo meer over vertellen. Dus ik vond het uiteindelijk, heb ik alles afgewogen en toch besloten te gaan. Bij het boeken van de Eurostar gaat alles in principe nog hetzelfde als voorheen. Houd er rekening mee dat je 7 dagen tot vertrek je ticket kosteloos kunt wijzigen. En daarna betaal je €40 voor standaard tickets en €50 voor standaard premier tickets. En alleen als je business tickets hebt, kan je kosteloos tot aan vertrek je ticket wijzigen van datum. En daarna betaal je dus. Vanaf het moment dat je op Amsterdam Centraal, en ik ga er vanuit ook in Rotterdam Centraal, opstapt, is het mondkapje op. En die gaat eigenlijk niet meer af. Behalve als je iets eet of als je de frisse lucht hier in Londen ruikt, dan mag je af. Kom je met de trein op Amsterdam Centraal aan, vergeet dan niet even uit te checken van je gewone kaartje, want je gaat rechtstreeks over naar de Eurostar op perron 15B. Bij de Eurostar op Amsterdam Centraal staat een groot bord bij de check-in wat je allemaal precies nodig hebt. Om te beginnen is dat de QR-code van je vaccinatie die je in de corona-app hebt. En die heb je ook nodig voor de terugweg. En ten tweede heb je nodig het zogenaamde Passenger Locator Form. Je kan dit laten zien, ik vertel er zo meer over, maar je kan het laten zien op je telefoon, maar je kan het ook printen, net hoe modern je bent. En dit formulier moet je binnen 48 uur voor aankomst in het land invullen met alle gegevens, inclusief je verblijfplaats in Londen, dus dat is je naam van je hotel.
En het nummer van je dag 2 coronatest, de reference number. Nou, ook daar ga ik zo meer over vertellen. Wat misschien handig is om te weten dat ook al reis je via Brussel, je blijft in de trein zitten. Dus het geldt niet als een overstap. Dus daar hoef je verder niets mee te doen. Ook al ben je gevaccineerd, er zijn een aantal testen die je hier moet laten doen. Dat is de zogenaamde Day 2 test, dag 2 test. De dag dat je aankomt trouwens is dag 0. Dus het begint pas te tellen vanaf dan. En je moet binnen 48 uur voor vertrek terug naar Nederland en België ook nog een andere tweede test doen eigenlijk. Vanaf 24 oktober is er een nieuwe regel dat je niet meer een PCR-test hoeft te doen. Dit mag nu ook een antigeen lateral flow test zijn. Dus die zijn een stuk goedkoper, dus dat is heel fijn. En dit geldt trouwens ook voor kinderen tot 18 jaar. En die mag je samen, die kinderen, op je passenger locator vorm zetten. En verder moet elke persoon zijn eigen formulier ingevuld hebben. Als je met de Eurostar reist, kan je wat korting krijgen op die test. Zowel de dag 2 als de dag voor vertrek test. En dan betaal je £35. Ik zal zo even in beeld brengen, maar ik heb deze test zelf ook besteld. En ik zal ook een link naar deze specifieke website waar je de test kan boeken in de beschrijving hieronder zetten. Zodat je het allemaal rustig even kan nalezen. Maar het was even uitzoeken, want er is ook een hele lijst met testen waar je uit kan kiezen bij andere aanbieders. Maar ik vond zelf het makkelijkst. En wat ik zag qua prijs ook het meest voordelig was die van die Eurostar zelf aanbood. Nou, het makkelijke is dat als je die test gedaan hebt, dat die gegevens of de uitslag daarvan wordt ook automatisch geüpload op je passenger locator vorm. Dus dat is allemaal heel makkelijk, daar hoef je verder niet zo heel veel meer aan te doen. Het testcentrum zelf zit vlakbij King's Cross station. Ik ging daar eigenlijk heen op de tijd die ik geboekt had. Ik was naar binnen en weer naar buiten, echt binnen geloof 5 minuten, nog niet eens. Je komt bij de balie, je moet even wat gegevens bevestigen dat jij het echt bent. Ja, daarna is het eigenlijk zo'n nose swab en dan ben je eigenlijk sta je weer buiten. En het mooie is dat je binnen 15 minuten krijg je een e-mail met daarin de uitslag. Dus ja, dan weet je gelijk als je negatief bent dat je kan gaan shoppen. En als je positief bent, dan heb je natuurlijk wel een probleem, want dan moet je gewoon in zelfisolatie. En dan moet je dus alsnog een PCR-test doen. Nog even een bonus tip voor het bestellen van de test. Wat ik merkte was dat ik wilde tegelijk dag 2 en de dag voor vertrektest boeken. En daardoor kon ik niet individueel de tijden waarop ik getest wilde worden en de data ingeven. Dus je moet ze even los van elkaar bestellen. Toen ging het wel. Als je de test besteld hebt, moet je wel ook nog even de test activeren. Je krijgt een e-mail, daar staat een link in. En als je daarop klikt, dan is het allemaal meteen geregeld. En dan krijg je een code. En die code van die test, die moet je dan op het passenger locator vorm zetten. Zodat ze dus dat met elkaar kunnen koppelen. Nou goed, als je dit allemaal doorlopen hebt, dan mag je helaas niet door voor de koelkast. Je wint geen prijs, maar je gaat wel door naar de volgende ronde. Als je klaar bent met het aftikken van alle leuke bezienswaardigheden in Londen, dan wil je misschien wel weer naar huis. Nou, het Verenigd Koninkrijk staat voor Nederland op oranje. En dat houdt in dat iedereen vanaf 12 jaar voor terugkomst in Nederland getest moet worden. En die moet dus ook negatief zijn. Dit kan zijn een PCR-test die je maximaal 48 uur voor vertrek gedaan moet hebben. Maar het kan ook een antigeen of lateral flow test zijn. En die moet je binnen 24 uur voordat je gaat negatief als resultaat hebben. De antigeentest is goedkoper. Dat was degene die ik ook deed. Maar je moet er wel even op letten dat als je naar België reist, is het volgens mij niet, tenminste wat er op de website stond, niet toegestaan om met een antigeentest te gaan. Dus je mag naar België terug alleen met een PCR-test reizen. Ik weet ook niet waarom, maar het is zo. Nou, mijn dag voor vertrektest of dag op vertrektest deed ik ook echt op de dag van vertrek. Dat vond ik wel makkelijk. Het is toch in de buurt van King's Cross. En na de test ben ik gelijk naar de Eurostar gegaan om weer te vertrekken. Tenminste, ik zeg dat nu, maar dit is wat ik vandaag ga doen. Want dit is de laatste dag dat ik in Londen ben. En nu film ik alles, maar zometeen ga ik het echt doen. Vanaf 22 september is er in Nederland in ieder geval geen verplichte thuisisolatie meer als je volledig gevaccineerd bent. Ben je dat niet, dan moet je alsnog 10 dagen in quarantaine. En dan als laatste wat je, of je nou wel of niet gevaccineerd bent voor vertrek ook nog even moet aanvragen, is een zogenaamd quarantaineverklaring. Die is heel simpel. Als je gevaccineerd bent, dan tik je het vakje. Ik val onder de uitzonderingscategorie aan. En dat was het eigenlijk. En als je niet gevaccineerd bent, dan zijn er nog wat meer dingen die je moet invullen. Dus kijk daar even goed naar. En
En dat was het dan. Dus je moet zelf maar beslissen of het dit allemaal waard is om £70 extra op je reis te betalen om op dit moment naar Londen te reizen. En wederom, dit is allemaal uit mijn persoonlijke ervaring hoe ik dit net deze week allemaal heb gedaan. Check altijd de laatste informatie op de overheidswebsite. De links staan ook allemaal hier beneden. Zodat je zeker weet dat je goed voorbereid op reis gaat. Natuurlijk weet ik hoe het was om naar Nederland te reizen, maar bijvoorbeeld hoe het is om naar België te gaan, weet ik niet precies. Dus zorg dat je dat even goed voor jezelf checkt nog. Nou, als je nou alles nog steeds goede moed hebt en besloten hebt om toch naar Londen te gaan, dan wens ik je heel veel plezier. Een tip, kijk op onze website even naar de stedengids Londen. Ik heb die zelf gemaakt. Hij is meer dan 100 pagina's met allemaal leuke wandelroutes die je hier kunt gaan doen. En het is allemaal volledig geüpdate tot de laatste dag eigenlijk. En voor alle thuisblijvers, er komen snel allemaal nieuwe leuke video's aan met genoeg inspiratie voor je wanneer je zelf wel weer kunt reizen. Dus zorg ook dat je de notificaties aanzet. Dat kost verder niks, maar dan blijf je op de hoogte van nieuwe video's. En volg ons live op @thetraveltester en @thelondentester op Instagram voor alle laatste leuke nieuwe nieuwtjes en feitjes die ik en leuke activiteiten die ik hier in Londen heb ontdekt deze laatste ronde. So bye bye for now. Thank you for watching. This adventure was Travel Tester approved and I'll see you next time. Die duif achter mij die probeert bij in beeld te komen. Er zit een vlieg op mijn hand. Dat betekent dat je zonder quarantaine, mits je volledig gevaccineerd bent en je geen man in beeld hebt lopen. Juist, de volgende renner die langskomt, die krijgt echt een tackle van mij. Oh, this is everything with you right next to me. So alive, and tonight I'm thinking that I don't wanna